Ja, haha, het is zover. We zijn er helemaal klaar voor. Een fantastische uitkomst is voorbereid. Het duurt een half uur. We hebben spektakel, we hebben emotie, we hebben gezelligheid, we hebben zang, we hebben alles, maar bovenal hebben wij een nieuwe prins. En wie gaat het worden? We hebben vele namen gehoord, vele namen zijn genoemd, maar er is er maar één die hier zo dadelijk ten tonele zal gaan verschijnen als onze teambeginnersprins van de Welsbeek 2019. Luc de Eerste, ontvangen onder gematigd enthousiasme dat allemaal, maar hij staat er toch maar. Nee dames, één keer nog de handen op elkaar, onze nieuwe